Burgemeester Pauline Krikke van Den Haag wacht morgen een spannend debat. Dat heeft alles te maken met de steekpartij op Bevrijdingsdag in Den Haag. En de manier waarop zij al direct zei dat er geen tekenen waren dat het om een terreuraanslag ging. Nu blijkt dat de instanties daarvoor wel waren gewaarschuwd, maar dat niemand in de top daarvan wist. De Haagse gemeenteraad wil daarover het naadje van de kous weten. En zelfs de Tweede Kamer wil de minister daarover aan de tand voelen. Hoogste tijd om naar het stadhuis van Den Haag te gaan. Daar is voor ons politiek verslaggever Maarten Brakema. Maar Maarten, ja, waar ging dit allemaal mis? Nou, volgens veel partijen in de gemeenteraad ging het mis toen de burgemeester na de steekpartij tot twee keer toe verklaarde dat er geen aanwijzingen waren voor terreur. Maar gisteravond werd duidelijk dat de instanties daarvoor wel degelijk waren gewaarschuwd via een anoniem briefje. En duidelijk werd ook dat de top van de instanties, de top van de politie, van het Openbaar Ministerie en burgemeester Krikke daar zelf niks van wisten. We hebben die gebeurtenissen even op een rijtje gezet. Rond 3 uur begint Malek F. in te steken op mensen op het Johanna Westerdijkplein. Hij maakt 3 slachtoffers. Kort daarna wordt hij overmeesterd door de politie. Zo'n wapen! Die avond rond 7 uur laten de autoriteiten in een persbericht weten dat de verdachte bij hun bekend is. Deze meneer die was bij ons bekend vanwege verward gedrag. Ook schrijven ze dat er geen signalen zijn dat er meer speelt. Het bericht is opgesteld namens de driehoek. Daarin zitten de burgemeester, de hoofdofficier van justitie en de hoogste baas van de politieeenheid Den Haag. 2 dagen later bezoekt burgemeester Krikke 2 slachtoffers in het ziekenhuis. In een verklaring zegt ze over het onderzoek het volgende. We hebben zaterdag na overleg met politie en OM open en zorgvuldig gecommuniceerd wat op dat moment bekend was. Diezelfde dag komt het Openbaar Ministerie met een mededeling. Zij onderzoeken of F mogelijk handelde vanuit een terroristisch motief. 8 dagen later komt het OM opnieuw met een bericht. Daarin staat dat in maart anoniem is gewaarschuwd voor Malek F. Ja, er is eerder dit jaar bij de politie een anonieme schriftelijke melding binnengekomen over verdachten. En die was in gebrekkig Engels opgesteld. En daarin werd gewaarschuwd dat verdachten mogelijk een terroristische daad zou gaan plegen. De melding wordt onderzocht. En daaruit komt de volgende conclusie. Dit brede onderzoek gaf op dat moment geen aanleiding om de man aan te merken als iemand met terroristische achtergronden. Maar kon dit ook niet uitsluiten. Vandaag blijkt nu dat de informatie over het onderzoek naar F, de top van het OM, politie en gemeente nooit heeft bereikt. Door een menselijke fout is het niet goed geregistreerd. Ja, terug naar Maarten. Hoe wordt er nu in de politiek op deze hele kwestie gereageerd? Toch wel met verwondering en zorg. Zorg over dat er informatie bekend is bij instanties die blijkbaar niet met de topmensen wordt gedeeld. En verwondering ook wel over die verklaring van de burgemeester na die steekpartij. Waarbij ze zei, ja, er is sprake van een verwarde man. En we weten op dit moment zijn er geen aanwijzingen dat er meer sprake is van meer. Dat er sprake is van een terreurdaad. Ja, de gemeenteraad wil gewoon weten hoe dat kan. Is het communiceren die instanties bijvoorbeeld wel goed met elkaar, maar ook intern? Het gaat om een melding over iemand die radicaliseert. Dat moet je toch gewoon notabene echt hoog, moet dat in je prioriteitenlijst staan. Dus hoe kan dat, dat bij geen van die organisaties er iemand heeft gezegd, maar er is wel meegedaan, daar moeten we naar kijken. Het klopt niet, er is iets misgegaan. Hoe kan het dat het zo lang stil blijft? Die communicatie op het hoogste niveau die moet gewoon gestroomlijnd zijn. Het gaat hier om de veiligheid van onze stad. Ja, die is dus niet op orde geweest en ik wil dat die communicatie in de toekomst gewoon helemaal perfect is, want het gaat hier om de veiligheid en die moet worden gewaarborgd voor onze inwoners. Het OM wist het, de gemeente wist het, de politie wist het en de burgemeester wist het niet. Nou, dat gelooft werkelijk niemand meer. Dus wat zegt dat over haar? Dat zegt dat ze ontzettend aan het liegen is en aan alleen nog maar haar eigen straatjes schoonvegen. Ze wil gewoon niet dat er een islamitische terreurdaad is gepleegd in haar stad, terwijl dat is wat er gebeurd is, dus laten we het ook zo benoemen. Ja, maar het gaat dus heel nadrukkelijk ook over de burgemeester. Wat betekent dit voor de positie van Krikke? Nou, het wordt in ieder geval een heel pittig debat morgen. De burgemeester zal door partijen flink aan de tand gevoeld worden. De PVV heeft al aangekondigd met een motie van wantrouwen te komen. Het is natuurlijk helemaal nog niet duidelijk op dit moment of die het gaat halen. Maar wel is duidelijk dat de burgemeester in ieder geval beterschap moet gaan beloven. Beterschap dat dit in de toekomst niet meer zo gaat lopen. De burgemeester heeft de veiligheid van de stad in haar handen. En dat kunnen we aan deze
mevrouw gewoon niet meer toevertrouwen. Dus wat de PVV betreft is het heel duidelijk exit met Krikke. De burgemeester heeft zeker wat uit te leggen, maar het is wel zo dat de burgemeester natuurlijk een feit heeft dat het OM het nu aan het onderzoeken is en dat het terroristisch motief nog niet bewezen is. Het lijkt me dus ook dat al deze betrokken organisaties met elkaar om tafel moeten gaan zitten. Hoe kan dit gebeuren? Dat wij blijkbaar dat iedereen langs elkaar heen heeft gewerkt, elkaar niet op de hoogte heeft gehouden. En hoe kan het dat de ambtenaren onze eigen burgemeester niet op de hoogte hebben gesteld? Dus de burgemeester heeft morgen wel heel wat uit te leggen tijdens die raadsvergadering? Absoluut. Ja, die gemeenteraadsvergadering begint morgen om 5 uur en dan moet in de loop van de avond toch wel duidelijk worden hoe dat afloopt voor de burgemeester.